Ja, vanmorgen ging het even net zoals gepland. Even bij een hoes midden in het dorp ging de route eruit. Nou ja, die mensen bij Sabbats Grokken werden op toch even de alarmdiensten bellen binnen. Er werd er weer een trauma, een aanbu en 2 politie zitten. Maar de voelen al hier een slag mee? Er was al niks onhangen gelukkig, dus daar ben we hartstikke blij om. Ja, want wat doe je niet met het ding in het dorp? Ja, we willen traditiegetrouw, we willen een uur of kwartier of 6, we willen het hele dorp eerst even wekken knallen. Dus dan pakken we een paar punten in het dorp overal van, daar ben je de meeste mensen en gewoon even knallen en dan staan ze er op in bed. Nou ja, moest het hier houden, moest het rustig houden. Elke keer maar de Janne dan maakt ik bacteriën uitmeters. Soms ben ik aan het werk, maar deze keer ben ik vrij. Wie wat let, want hij had even uitslipt voor de morgen, dus ik ga mee wekken bakken. Ja, je bent een man van Frans. Hoeveel jaren doen deze mensen dit hier al? Dat mag je een goed nadenken. Nou, ja, dat ik uitsmeters bak, dat doe ik volgens mij al zo'n 20 jaar 80. Ja, eerst voor de orenjongens en toen kwam hij als lietse jongen van 12 tredje erbij. Nou ja, en dan doe je traditiesetje terug. Ja. Hoe belangrijk is een traditie voor Kolmerpomp? Wel heel belangrijk. Het had de jeugd met elkaar en het is een stukje samenhorigheid. Jongens mij snel nog even ijs zitten en dan kroepen ze op bed en dan is het al worden we fit. Dus nee, dat vind ik echt heel belangrijk. En dat proberen we direct voor het warmtebelang in te houden. Dat we de jeugd stimuleren, mij snel de tentdel te zetten, muziekje erbij. En dat de meesten in het dorp ik af en toe eens even zeuren en even komen. De overheid doet er steeds meer aan dat er steeds minder vuurwerk geknald wordt door mensen zelf. Betekent dat een tanname van het karbitsje, denkst? Ja, ik weet het net. Het moet ik lezen. Je moet een prut voor de waan om te regelen. En ja, als betiert mag er ook bij wijzen. Dus je moet mij een ploeg wijzen. Dan is het makkelijk in een paar dagen is alles te regelen. Dus wil je het met 2 man doen, ja het kan wel, maar dan zie ik met 2 kabitbussen. Dus wil je wat groter, dan mag je echt de mensen om je heen hebben, terwijl je het verwezenlijken kennen.